Welkom bij de Power Ranking van midseizoen 2 van The Kingdom. Oké, wat is dit? Is het Dragon Ball Z over 9000? Nee. Er zijn heel veel vragen gekomen van mensen die afvroegen: David, wie is er nou sterker? Jantje of Pietje? Of Empire of Jord? Nou, ik ga dat even uitleggen met deze video. Ik heb de 20 sterkste mensen van The Kingdom heb ik eventjes op een rijtje gezet voor jullie, zodat jullie het kunnen zien. Hou er even rekening mee dat sommige mensen 2... power rankings hebben, omdat ze een bepaalde speciale kracht hebben die ze bijvoorbeeld niet altijd gebruiken. Dus, hier gaan we beginnen met nummer 20. Nou, en op nummer 20 staat Koning Lars, van Atla natuurlijk. Hij heeft een ranking van maar liefst 10.000. Hou er even rekening mee dat een normale speler tussen de 2 en de 5.000 heeft als power level. Echter, ik moet hier nog even een 250.000 punten aan bijzetten, omdat Lars namelijk de beschikking heeft tot het gouden ei. Hij kan hier niet precies mee doen wat hij zelf wil, vandaar dat hij niet als zijn eigen power ranking erbij geteld wordt. Maar het is zeker een zeer gevaarlijke. Op naar nummer 19. En op nummer 19 hebben we Koning Colin van Tixa. Hij is een stuk sterker in PvP dan Lars, 15.000. Dus kan makkelijk 3 man aan in zijn eentje. Koning Colin houdt van goud, zoals je ziet. Dan op nummer 18 hebben wij Koning Malino, de Goblin Leider. Hij heeft 18.000, is ietsje sterker dan Lars en Colin en moet het voornamelijk hebben van teamfights. Op nummer 17 staat een geheime assassin, Mostan van Teros. 20.000 punten, hij is een zeer sterke PvP'er. Daar wil je geen ruzie mee hebben als normale speler. En hij heeft natuurlijk altijd een paar trucjes achter de hand, zoals de dolk van Teros. Zodra hij die gebruikt, dan gaat zijn power level naar 100.000. Want hij kan mensen volledig stunnen. Hij kan ze stil laten staan op een plek en dan kan hij met de mensen doen wat hij wil. Gadverdamme, standaard klinkt een beetje vies. Op naar nummer 16. En op nummer 16 staat Drunken Dutchman. Hij wordt beschouwd als een van de allerbeste PvP'ers van The Kingdom. En hij is een onderdeel, zoals je al ziet, van Malino. 25.000 power ranking punten voor Drunken Dutchman. Op nummer 15 staat de heks van EO met slechts 5.000. Want een paar klapjes en de dame is dood. Echter heeft zij 3 schaduwen om zich heen die nog eens een keer flink wat damage kunnen doen. Totaal 25.000. Dus niet zo heel erg veel om je druk om te maken mocht je een god zijn zoals ik. Alleen ze kan je de kop nogal gek maken. En dat is iets wat niet in getallen uit te drukken valt. Op naar nummer 14. En bij nummer 14 staat Koning Joris. 30.000 punten. Een van de allersterkste spelers zonder goddelijke krachten. Heeft te maken met dat hij altijd in zijn eigen gebied kan vechten, waar hij natuurlijk een gigantisch groot voordeel heeft. En hij heeft natuurlijk de draken, maar daar komen we zo meteen op verder. Op naar nummer 13. Op nummer 13 staat hij dan helemaal gek, idioot. 100.000 punten. Rachkratis is iemand waar jij geen ruzie mee wil hebben. Dit heeft natuurlijk ook te maken met dat hij een Empire Wand heeft, waardoor zijn totaal op 300.000 komt, want het Empire One telt voor 200.000 punten. Levensgevaarlijk, Rachkratis. Op nummer 12, net zo sterk als Rachkratis, ook 100.000 punten en 300.000 totaal, is de koning van Empire, Rach Thanatos. Zonder Empire One dus al zeer moeilijk te verslaan, maar met wordt het helemaal een hel. Op naar nummer 11. Op nummer 11 staat een zeer aparte. Zijn normale power ranking is niet zo hoog als Joris of Drunken Dutchman bijvoorbeeld. 20.000 heeft Ravasha. Hij heeft echter een zeer aparte spel. Hij heeft een Blood Wand zoals je hier ziet. Dat is zeer krachtig. Het is te vergelijken met een Empire Wand. Ietsje minder krachtig misschien. Maar het brengt zijn totaal op 150.000 punten. Ravasha is dus sterk. Op naar nummer 10. Op nummer 10 hebben wij Koning Samal, nog een 30.000er, net als Koning Joris. Zeer goed in PvP en zoals je ziet 230.000, want hij heeft een Empire Wand. Levensgevaarlijk. Wij gaan door naar nummer 9. Op nummer 9, ja, wat kan ik zeggen, het is de draak van Braga. Om jullie een idee te geven hoe sterk die is, 200.000 punten. Er zijn dus 2 Empires per draak. En Koning Joris heeft er een aantal, dus succes. Op naar nummer 8. Op nummer 8 staat iemand die jullie misschien nog niet heel erg goed kennen, maar die jullie wel gaan leren kennen, heb ik het idee. En dat is Mephidantis. Zijn power level is 100.000. Echter,
als hij ook zijn speciale krachten gaat gebruiken, zit hij op 250.000. Hou deze man in de gaten. Op nummertje 7 staat Arjan Dotorg, dat is de magier van Helios. En hij heeft een power ranking zonder Empire Wand, zonder spells, van 250.000. Levensgevaarlijk. Hij wordt ook wel eens beschouwd als onsterfelijk. Niet meer fucken dus. Nummertje 6, nog een Helios. Mir Karep, je kent hem wel van de aflevering met Empire en mij. Ook een power level van 250.000 zonder wat dan ook erbij. Levensgevaarlijk. Wordt beschouwd als onsterfelijk. Nummertje 5 dan. Daar hebben wij Dutch Sturms. Die ken je misschien als de koning van Helios. Is ietsje sterker als Arjan en Mir Karep. Maar het scheelt niet veel. Zijn power level staat op 300.000 power ranking punten. En hij wordt beschouwd als onsterfelijk. Op nummer 4 dan. Het is natuurlijk een aparte. Want wat voor power ranking moet ik mezelf geven? 5? Of 8? Of 20? Heel veel mensen weten dat ik niet al te best ben met PvP. Echter, in mijn Elementals tijd had ik een power ranking van 500.000. Eigenlijk net als wat elke Elementals heeft. Zou ik het echter moeten gooien op hoe ik nu ben, zou ik ongeveer op 10.000 uitkomen. Dus op hetzelfde niveau als de nummer 20, Lars. Ik zet me er toch nog even bij, omdat ik wel wat banden met Eclipse heb en met Elios. En wie weet wat er nog gaat gebeuren. Op naar nummer 3. En op nummer 3 staat Isaac, de andere god. Hij heeft een power ranking van ook 500.000. Wordt beschouwd als onsterfelijk. Is al wat langer een god. En kan daardoor ook wat beter met zijn krachten omgaan. Op naar nummer 2. En op nummer 2 staat Eclipsa met een power ranking van 200.000. Waarom staat ze dan niet op? Waarom staat ze dan daar? Oh ja, natuurlijk. Als Eclipsa boos wordt, dan stijgt haar power level naar 800.000. Ja, dat is zelfs bijna genoeg om de nummer 1 te verslaan. Echter is Eclipsa onsterfelijk. En we gaan nou even kijken wie er op nummer 1 staat. En dat is natuurlijk Elios, de oppergod van de server. Zijn power ranking zet op 1 miljoen. Echter, hij heeft natuurlijk de kracht om iedereen naar Helios te sturen, naar Elementals te sturen, voorgoed te verwijderen uit de bestaande wereld. Dus zijn power level is eigenlijk onbeperkt. Jongens, ik hoop dat jullie hier iets van begrepen. Dankjewel Elias, je mag gaan. Ja, goed zo. Ik hoop dat jullie wat van begrepen. Dit is een korte uitleg van wat nou precies iedereen voorstelt in de Kingdom. Er zijn ook nog heel veel mensen die prima in het rijtje thuis passen van Lars en Colin. En nogmaals, een normale speler is qua storyline ongeveer 5000. Wil jij hier nou nog meer informatie over? Dat je denkt, ja, dit soort informatie vinden we vet. Zeg je van, what the fuck man, dat is net Dragon Ball Z, fuck op man. Dat kan, laat gewoon even een reactie achter. En ik zie wel aan de likes of er meer behoefte is aan dit soort uitlegvideo's over de Kingdom. Want ik kan me voorstellen jongens, dat het soms een klein beetje ingewikkeld wordt. Ja, maar dat is ook het leuke eraan. Dat je niet altijd precies weet wat er gaat gebeuren bij de Kingdom, toch? Of niet? Nou, doe even een like op deze video. Abonneer op Dus David Games voor nog veel meer. En bedankt voor het kijken. En tot ziens. Doeg!